Donderdag was een spannende dag voor de derde jeurs van Lyceum Schundelen. Na maanden van voorbereiding brachten ze het toneelstuk Aida op de planken. We kunnen wel zoeken met een meterloop naar de trainingszaal. Voorbereid op de eventuele oren. Vandaag hebben we weer de derde klassers van de cultuurstroom hebben gezamtkunstwerk. Nou, een gezamtkunst is eigenlijk dat ze een verhaal krijgt. En we hebben het verhaal van Aida. En om dat verhaal moest eigenlijk alles gewoon verzinnen en u moest er een voorstelling van maken. Een voorstelling wat we gewoon opdragen aan de tweede klas cultuurstroom en aan de Aaiers. Dus dan moesten denken, we moeten het acteren zelf doen, we moeten de muziek zelf doen, we moeten het zelf organiseren. Alles wat bij een voorstelling kon kijken, dat moeten we zelf doen. En bijvoorbeeld ook iets van een decor maken of zo? Ja, een decor is ook helemaal door onszelf gemaakt, helemaal door zelf in elkaar geknutseld. Dat we dan een speciale groep voor, dat heet de vormgevinggroep. En daar zit van elke klas van cultuurstroom zitten dan 4 mensen bij vormgeving. En die maken dan het decor. Dat is een echte taakverdeling, werd goed afgesproken, wordt iedereen van tevoren duidt. Er zijn eigenlijk 4 groepen hoe ze bij kunnen horen. Dat is organisatie, vormgeving, drama of muziek. En dan ga je ze samenwerken om eigen geheel te maken voor de voorstelling. Nu ga je het over Aida. Kun je iets over het stuk vertellen? Hoe ga je het over? Ja, Aida is eigenlijk een Egyptisch stuk. En dat is, speelt zich af in Ethiopië, Egypte. En het gaat eigenlijk over dat een slaaf verliefd werd op een hoge generaal. En de generaal heeft ook met de prinses van de farao. Dus dat kunt zich voorstellen dat het een probleem oplevert. Het is een bestaand verhaal inderdaad. Heb je er wel nog een soort eigen bewerking van gemaakt? Ja, dus het was ook de bedoeling dat we onze eigen draai eraan zouden geven. En we hebben het eigenlijk iets moderner gemaakt. Dus met modernere woord en met modernere dansen, moderne muziek. Alles iets hipper. Waarom stop je nu? Wij de oorlog soms verliezen. Ik zag dat er zelfs muzikanten bij zaten, dus er werd live muziek gemaakt. Ja, live muziek allemaal. Allemaal zelf geschreven, gecomponeerd. En weer spelen we allemaal zelf. Ja. Nu is vandaag de voorstelling, maar je zit niet vandaag begonnen eraan. En wie lang zit je hier aan het werk geweest? Zeker een half jaar, misschien nog wel wat langer. We hebben hier elke donderdag 3 uur voor om hier aan te werken. Lyceum Schundelen is een zogenaamde cultuurprofielschool. Daarom is er extra veel aandacht voor cultuureducatie. In de voorstelling Aida komen de 3 kunstvakken muziek, beeldende vorming en drama samen. Wat is dit nou voor een leger? Ze winnen die fucking half nooit. Oh, doe eens rustig. Ja, je weet... Vanmiddag hebben we generale repetitie en dan komt de tweede klas kijken om te zien hoe dat nu is, hoe hun dat volgend jaar moeten doen. En dan vanavond om 7 uur dan komen de Aaiers en dan is de echte voorstelling. Ja, maar ik heb nog meer als niet officieel. Dus we doen niks met die man. Ja, daar heb je wel gelijk in. Waar wil je afspreken?